Door de crisis worden er nog heel tijd een protte bisten naar de asielstad gebracht. Vaak binnen de bisten de minonta en kennen de eigenaars de verzwaring net betellen. De dierenbescherming begint daarom met een campagne om omdenken te vregen van dit probleem. Na 5 maanden is het werk eindelijk klaar. Van de middag gaat vuur de brandaris op skiel gewerpen. Het onderkomen van de 7 verkeersleiders is volslagen vernijd en weer heel nog bij de tijd. Op dat bestaat de toer dit hier 420 jaar. De brandaris is zo'n 65 Rijksmonument. Tjeerd van der Swan, burgemeester van het Heerenveen. Wielburgemeester sinds 2011, maar omdat de gemeente Heerenveen per 1 januari van dit jaar weer indeeld heeft, moest er officiële nieuwe burgemeester komen, die een treienmeester solliciteert op de functie. De heer vindt van der Swan tagonkelijk en iepen. Joen nog lang zacht. Vannacht kolt het heeg uit ouw na een gratis 15. Het bleef droeg. Morgen meest droeg. Wel een soort bewolking. Het werd 26 graden en het ziet een matige zuidestenwind.